Vandaag weer door Nederland per spoor. Ik heb wel gehoord, horen. En ik sta hier voor het station uit 1883. En sinds dat jaar is het verbonden met Zaandam en de rest van Nederland per spoor. Dit gebouw met de rode bakstenen en de witte zandstenen er doorheen is een voorbeeld van de neo-renaissance van het einde van de 19e eeuw. En dat is een verwijzing naar de Gouden Eeuw, waarin Hoorn heel erg belangrijk was. En achter het treinstation van Hoorn heb je hier het museum stoomtramstation, waarvan een stoomtram van Hoorn helemaal naar Medemblik gaat. Deze spoorlijn bestond al sinds 1886 tot en met 1936 en toen stopte het. Toen reed er niks meer tussen Medemblik en Hoorn. Maar sinds 1968 is deze museum hier gekomen. Dit stationsgebouw is er pas sinds 1987. En je kan hier een rit nemen. Het duurt ongeveer 4 uur voordat je in Medemblik bent. En vanaf Medemblik kan je een boot nemen naar Enkhuizen. Van Enkhuizen kan je weer de trein nemen hier naar Hoorn. Dus er is een soort van driehoek tussen de 3 steden. Dit is het Sint-Pietershofje. Het was ooit een klooster en dat is nog terug te vinden in de naam van de straat hiernaast, het Munnikenveld. Maar in 1617 werd dit een oude mannen- en een oude vrouwenhuis. Wel een bejaardentehuis. En dit barokke voorgevel is uit 1696. En leuk detail hierboven is het wapen van Hoorn, een eenhoorn. En dit Sint-Pietershofje was vooral voor bejaarden met heel veel geld. Voor bejaarden met weinig geld was er het Sint-Janshofje. En voor de middenklasse oude vrouwen is hier het Klaas Stapelshof. Gecreëerd door Klaas Stapels en hier zijn er 10 eenkamerwoningen. En dit poortje zelf is niet van hier, dat is van de Latijnse school, die is er pas veel later geplaatst. Ook hier weer het wapen van Hoorn. Dit is de Mariatoren uit 1508, een laat-gotische toren die aan de stadsmuur stond ter verdediging van Hoorn. De Mariatoren is vernoemd naar de Mariaklooster die hier ooit stond. Maar hij staat ook bekend als de Kruittoren omdat hier kruid in zat en er werd geschoten. En als je goed ziet heb je hier van die schietgaten, ook aan de zijkanten. En nu kan je ook in slapen. Wel eerst betalen natuurlijk. Tegenover de Pakhuisbrug en de Pakhuisstraat zijn de pakhuizen van de VOC in 1606. En Hoorn had de 1/8 deel van de VOC. Het stuurde 1 persoon naar de Heren 17. En de VOC was heel belangrijk voor de economische groei van Hoorn in de Gouden Eeuw. Deze 3 panden hier zijn de Boshuizen uit 1617. En daarboven hebben we een heel soort van stripverhaal over de slag bij de Zuiderzee. En dat was de slag die de Geuzen deden tegen de Spaanse vloot. En die Spaanse vloot werd geleid door admiraal Bossu, dus daarom ook Boshuizen. Uiteindelijk vonden de Geuzen. En als je heel goed kijkt zie je ook de stad Hoorn zelf met de hoofdpoort en de kerken. Ik ben helemaal naar het oosten gelopen van de binnenstad naar de Oosterpoort uit 1578, gebouwd in stijl manierisme. Hierboven heb je nog een wachtershuisje en dit is de enige overgebleven poort van de hele stadsmuur die hier aan de Draafsingel zit. En ook heeft hier het WC gezeten in het begin en later zijn ze verhuisd naar het Binnenluidendijk. Over de Binnenluidendijk, hier aan het water en hier achter mij vergaderde dus de Kamer van Hoorn van de West-Indische Compagnie, bekend van de handel tussen Europa, Zuid-Amerika, Noord-Amerika,
en West-Afrika, waaronder slaven. Deze voorgevel komt uit 1784, dus die is volgens mij van Lodewijk XVI stijl. Je ziet daarboven nog het logo van de WIC, maar hier zie je W en F, dat staat voor West-Friesland, want hier zit de loge van de vrijmetselarij. En hier op de binnenluiden was ook het scheepswerf van de Verenigde Oost-Indische Compagnie en volgens mij ook de West-Indische Compagnie. En dat was omdat het naast het Zuiderzee lag, die hier niet meer ligt. En als je de binnenluiden helemaal afloopt, heb je zicht op de hoofdtoren uit 1532, die aan de stadsmuur stond en aan de Zuiderzee. Dit rode gedeelte is gemaakt van baksteen en dit lichtgrijs gedeelte is gemaakt van koord. Ik moest even opzoeken, Kortbange kalksteen, dat is kalksteen uit ergens in België. En nu zit er een restaurant beneden. Ik chill hier met mijn matties, de scheepsjongens van de Bonte Koe uit het boek, waarvan ook een film is. En dat boek is gebaseerd op de verslagen van Willem IJsbrands Bontekoe, een zeevaarder van de VOC. En het bekendste verhaal van het verslag is toen Bontekoe op zijn schip Nieuwhoorn voer in de buurt van Sumatra in Indonesië in 1619 een kaars viel op brandewijn en die brandewijn vatte vlam. En dat schip vatte vlam. Maar ook op dat schip zaten volgens mij 360 kruidvaten. Dus dat ding ontplofte en ja, het schip zonk. Van de 206 bemanningleden van het schip Nieuwe Hoorn overleefde alleen 72, waaronder meneer Bontekoe, die daar een heel verslag over schreef en beroemd werd. Als je verder op de steiger loopt, vind je hier een standbeeld van hem. Willem IJsbrands Bontekoe. Met een boek. De scheepvaart van Hoorn groeide zo snel in de Gouden Eeuw dat in 1662 dit eiland werd gemaakt, Oostereiland. En eerst kwamen hier pakhuizen en later de admiraliteit. Toen werd het een kazerne, daarna huis van correctie, ofwel een gevangenis, tot en met 2003, waarna het in 2012 iets nieuws is geworden. Je hebt hier woningen, een gevangenishotel, een bioscoop, museum van de 20e eeuw, ofwel het Nostalgiemuseum. En daar heb je een toeristenbureau om de hoek. En het adres van deze binnenplein is volgens mij Krententuin, want de gevangenen moesten hier vroeger krenten gaan sorteren. Dit hier is het West-Fries Museum. Hier zie je het schild van West-Friesland. En het gebouw staat hier sinds 1632. Het is in de Hollandse renaissance-stijl gemaakt. En toen het gebouwd werd, stond het bekend als het Statencollege. Dus hier zat de regering van Holland en West-Friesland. Maar na de Franse tijd verloor Hoorn zijn positie als hoofdstad en werd dit in 1880 het museum. Ook hier op de rode steen is de Waag uit 1609. Deze is ontworpen door Hendrik de Keizer, bekend van de Zuiderkerk, Westerkerk, Munttoren en Montalbaanstoren in Amsterdam. De kaasmarkt werd op dit plein gehouden en kaas werd dan in de Waag gewogen. En naarmate de tijd de economie van Hoorn kromp door concurrentie van onder andere Amsterdam en de scheepsbouw van Zaandam en het dichtslibben van de Zuiderzee, werd Hoorn een soort lokaal handelscentrum, net als Alkmaar, voor kaas. Nu is het een café geworden, maar hier heb je ook elke donderdag een kaasmarkt. Dit plein, genaamd Rode Steen, vind je veel horeca. En de naam Rode Steen komt van het feit dat hier mensen werden terechtgesteld en hun ledematen werden afgehakt. En hierachter heb je volgens mij ergens nog een rode steen zitten, want er kwam zoveel bloed, de stenen werden rood. En je hebt hier een standbeeld van Jan Pieterszoon Koen van eind 19e eeuw, toen hij beroemd stond als de stichter van de stad Batavia, nu Jakarta in Indonesië, in 1619. Aanvankelijk wilde hij de stad
Nieuw Hoorn noemen, maar dat vonden de heren 17 niet leuk. Op de sokkel staat een slogan despereert niet, ofwel wanhoop niet. Maar de laatste jaren staat hij ook bekend om de moord op de Banda-eilanden in Oost-Indonesië. Het verhaal gaat dat hij voor de VOC een nootmuskaatmonopolie invoerde. Dus daar mocht hij alleen handelen met de VOC. Alleen de mensen van het Banda-eiland die handelden met de Engelsen. En als straf vermoordde hij iedereen op het eiland. Hier in de grote kerk zal volgens mij een foodmarket zijn, maar het ziet er heel verlaten uit. Het gebouw zelf komt uit 1883. Hier stond ooit een middeleeuwse kerk, die is afgebrand. Die kerk die daarna kwam is door bliksemschicht ook verbrand. En ja, hij is 60 meter. Oosterkerk komt oorspronkelijk uit 1519, toen was het nog katholiek, toen heette het de Sint-Antoniuskerk en daarna is het protestants geworden. De voorgever komt zelf uit 1616. Maar binnen vind je nog veel raamwerk en beelden van de katholieke tijd. En omdat deze kerk in de havenkwartier zit, is het ook wel de kerk voor vissers en schippers. Hierachter is het Foretenhuis uit 1724 van de rijke familie Foreet. Het is gemaakt in de Lodewijk de 16e stijl. En daarboven is een kroonlijst met beelden van Venus, Diane, Mars en Athene. Dit gebouw is het Statenlogement uit 1618 in manieristische stijl. En hier logeerden gasten van de regering van West-Friesland. En daarna was het tot 1977 het stadhuis van Hoorn. Je ziet hier ook het wapen van West-Friesland, Edam, Alkmaar, Hoorn zelf, Enkhuizen, Monnikendam en Munnik. En dit is het laatste gebouw dat ik zie, ook het oudste gebouw dat hier staat in Hoorn uit 1441, de Noorderkerk. En hier ligt begraven Willem IJsbrands, Montekoe en ook Willem Corneliszoon Schouten, die Kaap Hoorn heeft vernoemd naar deze hoorn in Chili. Dus er liggen hier allemaal dode mensen. Dat zie je ook aan het skelet die daar dood ligt. En ik ben ook een beetje dood. Mijn benen zijn dood. Ik heb zoveel gelopen. Ik ga naar huis. Doei.